hadden al Armin van Buuren, Tiesto, Afrojack, DJ Hartwell. Wat hebben Nederlandse DJ's dat ze op de rest van de wereld, in de rest van de wereld missen? Geen idee. Ik heb echt geen idee. Maar het is, ik denk het ondernemerschap. Hoe mensen denken dat het zijn van DJ alleen maar gaat om muziek. Maar er zijn natuurlijk een hele ondernemerschapskant. En dikke jets, hè, die komen altijd met de privéjet. Ja, maar jij kwam met de auto, geloof ik, hè? Ja, dat zijn een beetje de vooroordelen. Mensen zien dat en die denken van nou, wauw. De Afrojet. Ja, maar uiteindelijk, het wordt geromantiseerd. Maar het is wel snel geld verdienen, hè? Want als je het hebt over dat vooroordeel. Ja, nou, het ligt eraan. Mensen zien dat er geld verdiend wordt, maar mensen zien daar vaak niet aan vooraf wat er aan uit is gegeven. Zeker in de beginjaren kost het gewoon heel veel geld. En dan moet je niet alleen maar denken aan het aanschaffen van apparatuur, maar PR, maak maar eens flyers, maak maar eens posters. Het kost heel veel geld en dan heb je nog niet eens over de tijd die wat je erin steekt en wat je erin blijft steken. PR is gelukt, je zit hier aan tafel, dat is al één. En de apparatuur staat ook al op tafel, gaan we zo naar kijken. Over kijken gesproken, eerst even kijken naar een van je eigen optredens. Dit is DJ Admin. 3, 2, 1, go! Dit is een van de optredens, meneer Keurens. Ik kan me zo voorstellen, dit zou ook heel mooi in de basiliek bij u kunnen. Ja, dat is ook wel eens een keer gebeurd hoor. Aha. Ja. Dan zag ik die persoon, die zag ik dan in die knoppen draaien, of niet draaien, maar zo is het. En dan komt er een geluidsstroom uit, waardoor je praktisch toen door de geluidsbarrière heen ging. Dat gaat al snel bij u de kerk. Ging die basiliek begon zelfs te trillen op de grondvesten. Nou kijk, we gaan zo meteen live horen hoe DJ Admin dat doet. En u kunt na de uitzending nog altijd even met elkaar doorbabbelen. Maar hoe kan het zijn dat jij vooral in Abu Dhabi, Dubai, in het oosten super populair bent? Je treedt 150 keer per jaar op, maar in Nederland bijna niet. Hoe kan dat? Nou, het valt mee. Het begint nu te komen. Mensen komen er nu toch wel een beetje achter van, die naam die horen we steeds vaker. Die jongen die staat vaak in het buitenland, samen met mijn vaste MC, dat is Farid. Ja. En mensen gaan daar een beetje op zoeken en denken dan, maar wat vreemd dat hij hier niet staat. Dus dan gaan ze ons toch hier boeken. Dus daar zijn we hebben ons ook altijd gericht op het buitenland. En nu via een omweg komen we ook in Nederland een beetje terecht. En goed, kijk, van die 150 optredens is natuurlijk nog steeds heel veel in Nederland. Maar dat zijn dan niet de supergrote festivals. Nee. We zien dan nu een foto toevallig van een van de festivals waar we dit jaar wel hebben gestaan. Nou, die zijn er wel, die willen ons boeken. Maar het is nog niet dat wij bij wijze van dat ze niet meer om ons heen kunnen. Dat ze ons op ieder festival zien. Ja, wat moeten we ons voorstellen bij de muziek die je draait in Abu Dhabi of in Qatar of in de Emiraten? Is dat anders dan in Roermond? Een beetje. Het probleem is in Dubai gaan mensen meer op stap om een beetje te loungen, heel veel netwerken. Dus daar ook 7 dagen per week stappen. Dat kun je een stukje laten horen bijvoorbeeld wat daar aan staat? Want dat vindt pastoor Keurens misschien wel heel mooi, een beetje loungen. Toch? U kent dat begrip? Ik ben een echte lounger, ik zie het al. Het probleem is een beetje, ik sta hem daar gewoon in. Dit is dan een van de iets populairdere nummers van hier en die zal het daar ook goed gaan doen. En dat heeft ermee te maken dat mensen daar om te loungen komen. Maar als ze dan eenmaal kunnen stappen en ze zien, daar komt een Nederlandse DJ, dan verwachten ze niet dat ik hetzelfde ga doen dan dat normaal ook gebeurt. Maar zien we in Abu Dhabi en in Qatar ook gewoon een stadionveld met hossende mensen? Of is dat echt heel anders als je het hebt over lounge hebt? Want dat stel ik me meer voor mensen die in banken hangen naar je luisteren. Ja, het gaat er meer om dat mensen daar op stap gaan om gezien te worden. Dus, en als mensen aan het springen blijven, gaan ze zweten. En op een gegeven moment, het ziet er natuurlijk niet meer uit. Dus ze dansen wel, maar ze dansen. En hier in Nederland vaak op dit nummer, ik heb het een paar keer hier gedraaid. En dan gaan mensen springen en dan zie je ze helemaal uit de plaat gaan. Ik zal hem even wegtrekken trouwens. En daar is het veel rustiger? Ja, maar daar is ook iets minder. Alcohol is er officieel natuurlijk verboden, maar niet in de clubs. Officieel, ja precies. Officieel, maar mensen drinken daar wel, maar wel met mate. Omdat openbaar dronkenschap wordt daar iets strenger afgeraden. Dus mensen dansen nog echt en respecteren en waarderen de muziek. Heb jij iets wat je kan laten horen waarbij Fons Keurens zelfs hij niet stil kan blijven zitten? Nou, ik kan natuurlijk eens even wat gaan zoeken, maar goed, dit is dan iets meer de stijl die wat we dan daar draaien. Dat zit dan niet echt het keiharde, maar je hoort nog steeds een goede beat erin. En, ja. En? Tuurlijk. Ja, het is heel kalm nu, hè? Dit is nog kalm. Maar het staat nu redelijk zacht, denk ik. En het, Mag wel wat, hoor.
Maar meer zelfs. Maar begint u al een beetje te zwingen? Ik vind het wat rustig. Ja? Ik vind het wat rustig zelf. Jij komt als jullie ook wel het type die los kunnen gaan op deze muziek op een vrijdagavond, of niet? Ja, zaterdag ook. Zaterdagavond ook? Maar ook op deze muziek dan? Of, Ja, geweldig. Geweldig. Ja. Nou goed, dit is dan een nummer inderdaad. Die zullen we dan gewoon een maand gaan draaien. En je hoort al heel weinig, je hoort veel muziek, weinig gekletst zoals mensen dat noemen. En ja goed, dat vinden mensen wel lekker daar. Ja. En dat ze eigenlijk met een wijn of champagne of een pilsje in de hand, dat ze daar hun avond kunnen beleven. Ja. Ik ben eigenlijk wel benieuwd, hoe kun je dat leren? Wij doen als provincie zeg maar, op allerlei terreinen heel veel aan talentontwikkeling. We zijn al bij popmuziek ook bezig om na te denken, hoe doe je dat? Kun je daarin helpen? Je ligt geld, je ligt heel dat. Nee, maar- Je ligt geld heb ik al. Maar die onderhandelingen die zijn niet netjes om die op tv uit te Nee, maar ik zenden. ben wel Dus benieuwd, hoe stel leer je dat? Heel Nou, snel te heel kort, want... Nou, heel snel, Übung macht den Meister, zeggen de Duitsers. Ja. Dus je kan het wel leren, alleen mensen leren zien. Ja, door fouten te maken word je steeds wijzer. En als ik zie van, hey, dit slaat niet Dus aan. het is autodidactisch, je Ja. leert het jezelf. Ja, Oké, ja, maar je ik leert moet het een zelf. vraag Ja, stellen. nog één vraag, maar ik heel snel, want we zijn Ja? bijna door de tijd heen. Maar ja, zegt u maar. Ik ben van huis uit een Gregorianist, iemand die Gregoriaans heeft gestudeerd en dat altijd heeft gedoseerd. Hele kalme muziek, heel organische muziek. Werk je daar ook wel eens mee? Met Soms. iets van die aard bedoel ik. Ja, maar dan in mijn stijl bouwen we dat wel op als het ware. Hè? Dus dan Ja, gaat op een iets gegeven moment, meer het begint rustig en dan Ja, komt de dan gaat climax. het. En dan, Vanaf het einde begint het orgel te Ja. rammelen. Meneer Keurnes, Rammelen. inderdaad. En meneer Koopmans, ik stel voor met DJ Admin, ga na de uitzending gewoon even fijn onderhandelen. Dan Want, een dancefeestje in de basiliek zou mooi precies, zijn. wij gaan nog even door hier. Dit was avondgasten voor vanavond. Morgen meer muziek aan tafel. Dan is Rowan Hesse onze avondgast. Ja, en dan zien we het resultaat van een 3D-printer, want niemand minder dan Jacques Vinders en Fabienne gingen in een 3D-kopieermazine staan. En morgen zien we haar dus Als gekloond. poppetje. Je kunt er niet genoeg van hebben. Dat allemaal morgen dus in de avondgasten. Fijne avond. Tot dan, fijne avond. Dag. Gezondheid en dank.